En ik ben ook wel benieuwd hoe jij terugkijkt op deze ochtend. Wat is jouw belangrijkste inzicht geweest? Ja, nou zeker nog wat te doen. Maar wat bij mij heel erg naar boven is gekomen, is dat de urgentie voor het thema, die is in ieder geval enorm gedeeld vanochtend. Heel veel verschillende mensen die hebben dat zo ontzettend duidelijk benoemd. En dat is wat voor mij het belangrijkste is nu, om even mee te nemen. En wat zou jouw oproep zijn? Er zijn al een aantal oproepen gedaan vanochtend. Ja. Wat zou jouw oproep zijn aan de mensen thuis? Nou, allereerst om aan te sluiten bij Tessa Rozeboom, denk ik dat het heel erg belangrijk is. We hebben met 200 mensen zijn continu aanwezig geweest bij dit webinar. En de vraag, jezelf de vraag stellen van wat kan ik morgen doen? Dat is denk ik ontzettend belangrijk. Ik denk dat dat is ook wel benoemd. Wij zitten misschien nog wel met allerlei overtuigingen zelf, waarvan we ons niet helemaal bewust zijn. Want misschien denken wij zelf wel eigenlijk stiekem dat moeders betere opvoeders zijn. Ik denk dat dat een vraagstuk is om met elkaar veel meer open over in gesprek te gaan. Van wat denk ik nou eigenlijk? Ja. Dat kan je jezelf afvragen. En ik denk dat bijvoorbeeld zo'n videoportret, zoals we dat nou hebben gezien van Melvin, dat dat ook heel erg kan helpen om het gesprek daarover met elkaar aan te gaan. Van wat vinden we nou diep van binnen en waar zouden we, wat willen we, waar willen we naartoe met elkaar? Ik denk dat iets anders is. Ik wil eigenlijk een oproep doen. Doe wat Bernard doet. Als jij professional bent, en dan is er bij jou in de gemeente ook een coalitie Kansrijk Start. Zoek die op als je daar nog niet mee verbonden bent. En agendeer daar het thema vaderschap. Dat kan je doen. En als je daarvoor wat munitie wil hebben, dan hebben wij een website. En op die website daar staan prachtige verhalen van vaders. Onder andere ook van Abdella. Wat nou de argumenten zijn vanuit het vaderperspectief om dat thema meer op de agenda te krijgen. Kun je ook op de website vinden van wat er al gaande is? Want er is nog meer gaande rondom het vaderschap. Ja, we zijn gelukkig nog niet volledig, want er is dus nog veel meer gaande. Op die website, hou dat in de gaten. Blijf een beetje aangehaakt, zou ik zeggen. Maar er is van alles misschien wel wat we niet genoemd hebben. Dus bij deze ook directe oproep om in de chat te zetten wat nog niet eerder genoemd is. Ik zal nog een paar hele mooie nieuwe initiatieven noemen. Ik weet niet of we nu de muurschildering zien hier. Ja, we zien de muurschildering met de vader daarvoor. Dit is een prachtig initiatief in Amsterdam-Nieuw-West. Daar ademen ze vaderschap in de eerste 1000 dagen uit met deze prachtige binnen de wijk aanpak. En ze hebben daar vaderschap ook verankerd omdat ze een klankbordgroep hebben met vaders. En die praten dus mee over de wijkaanpak eerste 1000 dagen. En daarnaast organiseren ze dus ook dingen met vaders samen. Dat hebben ze op Vaderdag gedaan. En ze onderzoeken voortdurend van wat werkt hier nu wel en wat kan nog beter. Dus dat zijn allemaal mensen die aan het leren zijn. Ik wil nog even het initiatief noemen Vaders for Life. Dat is in Amsterdam. We hebben het al even gehad over dat vaders niet altijd goed geïnformeerd zijn over hun rechten. Vaders for Life beoogt om jonge tienervaders tot en met 27 jaar met elkaar in contact te brengen en ook daarover uit te wisselen. Maar ze ook te leren wat hun rechten zijn en hoe dat in elkaar zit. Wat ik ook even wil noemen, dat zijn de programma's Stevig Ouderschap, Voorzorg en Centering. Dat zijn programma's die veel worden genoemd in het kader van Kansrijk Start. En die zijn ook met vaderschap bezig. Voorzorg en Stevig Ouderschap die zijn een vaderschapsdossier aan het ontwikkelen. Daar kun je dus ook allemaal bij aansluiten. En Centering die heeft partnermodules ontwikkeld die ook al uitgeprobeerd zijn. Dus informeer je, zou ik zeggen, als gemeente daarover. En dan nog iets wat denk ik, wat ik me eigenlijk helemaal niet realiseerde. Die vaders die zijn landelijk al enorm verenigd. En die zijn dus al jaren bezig. Dus zoek ook de website op van VDRS. Daar staan eigenlijk alle initiatieven die er al zijn bij elkaar verzameld. En daarnaast, wat ik nog wilde noemen, is dat die vadercafés die er al lopen. Je ziet dus dat mensen ook steeds meer verbindingen met elkaar opzoeken. En die zijn ook, heb ik gehoord, met Humanitas bezig. Om daar ook verder door te ontwikkelen.
Dus ik hoop dat inmiddels in de chat daar ook al wat meer genoemd aan het worden is. Mijn oproep is vooral verbind met elkaar en zoek elkaar op. Ja, als ik het zo hoor, ga vooral niet het wiel zelf uitvinden. Er is veel gaande, er zijn veel initiatieven, er is veel werk gedaan, zowel op wetenschapsniveau als praktisch niveau. Ja. En laten we pluk daar ook de vruchten van. Ja, en leer van elkaar en leer samen. Staan er nog bij Pharos dingen op de rol die nog genoemd moeten worden of zijn we compleet? Ja, wij gaan natuurlijk ook gewoon verder. Allereerst gaan we een aantal werksessies organiseren met een aantal experts. En om nog wat meer met elkaar ook uit te zoeken en van elkaar te leren. We kunnen lokaal komen inspireren. Als jij een mooie lezing wil die je coalitie inspireert op het vaderschap, dan kunnen we je daarbij helpen met dat te organiseren. Ook hè, met de mensen die hier al lang actief op zijn. En we willen volgend jaar ook wat schrijven voor gemeenten, zodat wat meer handvatten komen van hoe kunnen wij dit aanpakken. Ik vind het geen last, ik vind het een eer. Maar je moet het wel dragen. Denk ook al verder, als ik ooit op mijn sterfbed lig, hoop ik dat zij zeggen: papa, je was de beste vader die ik me kon wensen. Get up, stand up. Stand up.